dat DSB Beheer failliet is verklaard. Gert-Jan Nijpels, u bent burgemeester van Opmeer, maar daar valt ook Spanbroek onder. Hè? Gaat het gewoon in 2010 een museum open daar? Nou, als het aan mij ligt, is waar een wil is een weg. En we gaan er natuurlijk alles aan doen mede om inderdaad niet alleen de collectie, maar ook dat museum open te krijgen. Ja, voorlopig ligt de bouw stil en is het belangrijkste gedeelte van de collectie uit het museum gehaald. De wijze waarop dit gegaan is, met name het leeghalen van het museum tijdens de wedstrijd van AZ, vond ik niet getuigen van enige emotie en piëteit naar de bevolking. Meneer Van Eegen, u bent curator. Kunt u uitleggen waarom zoiets gebeurt, 's avonds? Er is alleen één probleem voor banken. Dat is dat als ze het daar laten hangen, de Belastingdienst voor kan gaan. Omdat die een voorrecht hebben, zoals dat dan heet. Dus dat was reden voor de bank om dat zo snel mogelijk weg te halen. Welk initiatief kunt u eigenlijk nemen als burgemeester? Je zult partijen ervan moeten overtuigen dat de collectie, en dat zijn connoisseurs, nou, één daarvan zit er tegenover mij, die zeggen die collectie is zo uniek, die moet je bij elkaar houden. 2, het gebouw, en dat is het unieke van het gebouw. Het gebouw is ontworpen om de collectie heen. Dus het zal ontzettend moeilijk zijn om dat voor een behoorlijke prijs weg te krijgen. En uiteindelijk is de beste bestemming toch een museum. En ik vermoed dat er in zoverre nog iets van hoop is. En wat doet slachtofferhulp dan morgen bij u in de gemeente? Er zijn mensen die door het verliezen van de baan, het verliezen van inkomsten, voor misschien wel het verlies van een huis staan of anderszins. En die hebben in de weken hiernaartoe natuurlijk al heel veel te verduren gehad. Eigenlijk was die van de Amsterdamse school, Sibiel, maar dit heeft alweer wat doet-ook-invloeden. Ik wou van Amsterdam zo'n rondje maken door Nederland, als een soort route. Maar uiteindelijk is het daar niet van gekomen. Ik ben wel met Noord-Holland begonnen. Ik ben met Amsterdam geëindigd. Ben je normaal gesproken steeds alleen op pad gegaan? Ja, wat ik zag, dat deed ik op de dictafoon. En s'avonds in een hotel had ik schriftjes en dan schreef ik het uit. Waar werd je het meest vrolijk? Op welke plek in het land waar je was? Nee, bijvoorbeeld zo'n stad als Nijmegen of zo'n stad als Groningen. Dat zijn ook studentensteden natuurlijk, maar dat zijn steden waar veel moois te zien is en waar ook een hele aangename sfeer. Daar werd ik wel vrolijk. En deprimerend? Deprimerend is toch een gedeelte van de Bible Belt bij de Veluwe. Wat valt je op aan de Nederlandse volksaard? Dat die per 10 kilometer verschilt. Dat is echt waanzinnig. Zoals ook dialecten in Nederland per 10 kilometer kunnen verschillen, is het volksaard echt totaal anders. Dus eigenlijk had Maxima wel gelijk toen ze zei dat de Nederlandse identiteit niet bestaat. Ja, absoluut. Lucas van Eegen, u bent curator. Hoe gaat het nou verder? Want DSB is van de shirts afgehaald. Hier komt iemand aan en die zegt, ik wil wel dat mijn naam of de naam van mijn bedrijf erop komt en ik wil dit bieden. Gaat dat dan direct naar de curator en dus uiteindelijk naar al die gedupeerden? Hoe werkt dat? Nee. De curator is alleen maar van DSB Beheer. En DSB Beheer is eigenaar van AZ. Maar heeft over het beleid van AZ op dit moment helemaal niks te zeggen. Het enige, als het ze niet bevalt, kunnen ze een ander bestuurder neerzetten die dingen doet die ze wel bevallen. Er zijn sportjournalisten die hebben uitgerekend dat de waarde van AZ zo tussen de 40 en de 80... ja, dat is nog een behoorlijke marge, maar toch tussen de 40 en de 80 miljoen zou zijn. De kans is natuurlijk niet zo groot dat er iemand in Nederland rondloopt die denkt van, nou, dat doe ik wel. Dus hoe gaat dat dan verder, denkt u? Het kan zijn dat het een bedrijf is. Ik snap inderdaad ook niet waar die mensen vandaan komen, maar er zijn eigenaren van bijna alle voetbalclubs in Nederland. Je hebt een paar goede spelers, Dembele en El Amdoui. Ja. Die worden verkocht, zeg nou eens, voor 10, 15 miljoen euro. Ja. Zegt de curator, dat gaat nu even naar de achtergestelde spaarders. Nee, de curator kan niet zeggen dat gaat nu naar de achtergestelde spaarders. Het enige is, er komt binnen AZ komt er meer geld. Dus ze kunnen bijvoorbeeld de lening vervroegd af gaan lossen, wat dan bij de curator terechtkomt. Dus er staat 15 miljoen open. Het kan zijn dat de aandelen van AZ daardoor meer of minder waard worden. En stel nou dat Dirk Scheringa nou persoonlijk nog allerlei andere dingen heeft. Huizen of andere bezittingen. Raakt hij dat dan allemaal kwijt? Dirk is op het ogenblik niet failliet. En gaat voorlopig ook nog niet failliet, vermoed ik. Want hij heeft later nog in ieder geval 3 huizen, dat heeft hij jullie verteld. Het enige waardoor het fout kan gaan ook met hem is als hij zich op de een of andere manier garanties heeft gesteld voor die bedrijven die failliet zijn. Of dat hij aansprakelijk wordt gesteld omdat hij het allemaal niet goed heeft gedaan. Natasja Vogel, je ging met je gezin 4,5 weken op vakantie. Klopt. Voor de stichting Happy. Wat is dat voor stichting? Happy is een stichting die zich inzet om kinderen die om wat voor reden dan ook niet op vakantie kunnen, toch een heerlijke vakantieweek of een vakantieweekend te bezorgen. Wat zijn het voor kinderen? Het zijn kinderen die om wat voor reden dan ook niet meer thuis kunnen wonen. Het zijn kinderen met ADHD, het zijn kinderen met een autisme-spectrumsyndroom. Het zijn kinderen wiens ouders klant zijn van een voedselbank.
Nou, het is heel breed. Nou ja, ik had op een gegeven moment een jongetje op schoot en die zei tegen mij van... moet je luisteren, papa en mama zijn uit elkaar. Ik weet eigenlijk niet of papa nou dood is of dat hij nog leeft. Want ik mag er niet meer over praten. En mama heeft inmiddels een nieuwe vriend. En die vindt mij niet leuk en daarom vindt mama mij ook niet meer leuk. Dus ik mag nu niet meer thuis wonen. Nou ja, dat snijdt mij door mijn ziel. Nu stort je weer in zo'n, ik zou laten zeggen, goed doel. Ja. Waarbij je de indruk wekt dat je een beetje het geweten van de natie wordt, zal ik maar zeggen. Nou ja, ik vind het fijn om het onder de aandacht te brengen. Dat er inderdaad dingen gewoon niet goed zijn. In de structuur van jeugdzorg of in welke structuur dan ook. Daar is best wel kritiek op. En ik vind dat als zij zich beschikbaar stellen om ons dat onder een breed publiek onder de aandacht te brengen... komt er misschien ook politiek draagvlak om daar echt wat aan te doen. Ja. Kinderen zijn eigenlijk altijd te dupe. Ja. En dat vind ik niet terecht. En dat was voor ons de aanleiding om dit programma te gaan doen.